Ook deze week neemt 24trains.tv je weer mee naar bijzondere plekken en momenten uit de spoorwereld. Voor slechts €4,99 per maand krijg je onbeperkt toegang tot een steeds groeiende collectie films en magazines. Probeer het gewoon 7 dagen gratis uit, zonder enige verplichting. Nieuw deze week een aflevering van Baan Magazine. We kijken met een nostalgische blik naar de spoorwereld van enkele decennia geleden. Internationale treinen en de bijzondere locomotieven, of ontwikkelingen die destijds het spoor bepaalden, brengen een tijdperk weer tot leven dat inmiddels al lang is verdwenen. Daarna stappen we in de cabine voor een prachtige reis door Noord-Italië. Een rit van Verona naar Bolzano voert je door het afwisselende landschap van de Adige-vallei, met onderweg volop fraaie spoorbeelden. Modelsportliefhebbers kunnen zich uitleven tijdens een bezoek aan de London Festival of Railway Modelling, waar indrukwekkende modelbanen en bijzondere technieken te bewonderen zijn. En dichter bij huis duiken we in de geschiedenis van de Amsterdamse tram. Van de eerste paardentrams tot de moderne tram die vandaag het straatbeeld van de hoofdstad bepaalt. Een nieuwe week met zoals altijd weer nieuwe spoorverhalen. Er staat nog veel meer klaar op 24trains.tv, dus er valt altijd iets nieuws te ontdekken. Probeer het 7 dagen gratis en kijk zelf wat er allemaal te beleven is. Daarna ligt de spoorwereld van 24trains.tv voor je open.